Zeg niet Europa, zeggen ze. Zeg dood. Zo begint de preambule van de Europese grondwet in verzen. Het is een duister begin. We geven het toe. De Europese grondwet in verzen is meer dan een bloemlezing hedendaagse Europese poëzie. Het is één lang gedicht. We willen dus als burgers meeschrijven aan die droom die Europa is. En als het over Europa gaat, hebben burgers inderdaad het recht om te zagen en om te klagen, maar meer nog, vinden wij, hebben ze de plicht om te dromen. Dit is dus een politiek project, maar politiek in een andere zin. Het is een pleidooi voor een poëzie die niet wereldvreemd is, maar tegelijkertijd is het een pleidooi voor een politiek die durft te dromen. Aanleiding van de Europese grondwet in verzen was toch ook een beetje dat de burger, dat voor de burger de Europese politiek veraf staat. En vaak wordt dat als verklaring ingeroepen voor al die referenda waarin de burger uiteindelijk nee stemt tegen de Europese grondwet of tegen het verdrag van Lissabon. De kloof met de burger, tussen de Europese elite en de burger, hoe komt die er? Hoe is die ontstaan? En een voorstander van de Europese grondwet, zoals die is voorgesteld in der tijd. Het verdrag van Lissabon, laat ons wel wezen, is een doordruk, en een slechte doordruk zelfs, van de grondwet. Het thema van vanavond, is er een Europese droom? Dan zeg ik, nee, er is geen Europese droom. Er is ook geen Luxemburgse droom, of een Belgische droom, of een Nederlandse droom. En bij consequentie is er dan ook geen Europese droom. Als je nu tegenwoordig in Europa een verkiezingscampagne wilt voeren, dan is de slogan no change. Niet change, maar no change. No change we can believe in. In Europa, onze identiteit is vaak exclusief. Wij sluiten anderen uit. Als je dan die openheid niet hebt, kun je ook geen dromen hebben. Saïd El Khadraoui, hebt u wel zo'n droom voor Europa? Wel, ik weet niet of ik het een droom moet noemen, maar... Ja, ik geloof wel in dat Europees project. Ik geloof niet in referenda als een instrument om mensen betrokken te laten worden bij een besluitvorming over zoiets complex als een grondwet bijvoorbeeld. Want meestal gaat het niet over de tekst, maar over de context. Hendrik Vos, ligt de Europese droom van de stichters, ligt die aan Diggelen? Wat was de Europese droom van de stichters? Europa heeft 50 jaar lang eigenlijk nauwelijks een prioriteit gemaakt van communiceren, van zeggen waarmee men bezig is en hoe men werkt en waarom men bezig is met de dingen waarmee men bezig is enzovoort. En daar betaal je vandaag een spectaculaire prijs voor. En dat is ontzettend jammer, maar dat is een vaststelling. De slogan van het Neenkamp tijdens het vorige Ierse referendum een jaar geleden was, als ik mij niet vergis, if you don't know, vote no. En dat is een goede slogan. Ik weet inderdaad ook niet of Europa een droom nodig heeft. Wat ik wel belangrijk vind, is dat politici een droom hebben. Historisch gezien ben ik tegen bevlogenheid, want Mussolini was ook bevlogen. Een ander voorbeeld dat ik mag geven misschien, dat is de afschaffing van de gloeilamp. Je zult u zeggen, ja, dat is een futiel ding, een gloeilamp. Dat is zonder enig protest is eigenlijk in het Europese parlement in Europa, is de afschaffing van de gloeilamp is aangenomen. En nu is er een heel deel van de groene beweging die zegt, ja, dat hadden we toch eigenlijk niet moeten doen, want er komen nu meer kosten en voor het milieu maakt het weinig uit. Dus het is eigenlijk een exercitie geweest meer om symboliek dan om echt effectief beleid. En dat is ook weer een voorbeeld waarvan ik zeg, Europa moet zich houden aan de hoofdtaken. Het voorstel is er wel gekomen vanuit de commissie en vanuit een comité waar vertegenwoordigers van de lidstaten zitten en vertegenwoordigers van de commissie samen. En men in de uitvoering van een bepaalde richtlijn over energieefficiëntie gezegd heeft, kijk, de gloeilamp die zorgt, als we die afschaffen en kunnen vervangen door spaarlampen, door andere technologie, LED-technologie, dan besparen we 40 terawatt uur elektriciteit in Europa. Dat is de elektriciteit van 10 miljoen gezinnen. De gloeilamp. Het ja-kamp was even de gloeidraad verloren. Het nee-kamp voelde zich over dezelfde kam geschoren. Dus kwam de commissaris driest naar binnen en zei, geef spaarlampen aan 10 miljoen gezinnen. Zo zullen we die Europese zieltjes wel winnen. Maar dat kon geen van beide kampen bekoren.
Er zijn ongelooflijk veel meningsverschillen, want Europa gaat over alles en we discussiëren over alles en we hebben daar andere meningen over. Maar de moeilijkheid is, en dat is tegelijkertijd ook wel de charme, hoe kan je dat fantastisch democratisch besluitvormingsproces behouden, waar dat je uiteindelijk meerderheden hebt die compromissen maken, en waar dat je toch voor de burger, voor de mensen, heldere verschillen kunt aantonen, zodanig dat men bij verkiezingen nadien ook duidelijke keuzes kan maken. In feite heb je een tweekamerstelsel. Met een Europees parlement waar in principe het Europees belang, het algemeen Europees belang, heel sterk aan bod komt. En de andere kamer is een soort senaat. Een senaat die bestaat uit 27 ministers. Waarbij die ministers een stemmingsgewicht hebben, min of meer aan rato van de grootte van de lidstaat. Ik denk dat we ook veel meer moeten personaliseren. Ik wil zeggen, en dat is niet gemakkelijk, omdat Europa nu eenmaal heel divers is en wij spreken allemaal een andere taal. En het is dus moeilijk om bijvoorbeeld transnationale figuren bekend te laten worden in Vlaanderen. Of omgekeerd in Duitsland, een Duitser. Onze fractieleider Martin Schulz, niemand in Vlaanderen kent die. Hè? Terwijl dat eigenlijk iemand is die een heel belangrijke rol speelt in dit parlement. Personaliseren van de politieke strijd. De Europese president is eigenlijk ook een beetje een idee dat daaraan tegemoet probeert te komen. Gaat dat werken? Goed idee, denk ik. Nog een andere strategie is de Romeinse strategie. Je zou kunnen Europa wat dichterbij brengen door brood en spelen te geven aan de mensen. Brood geven aan de mensen, dat is bijvoorbeeld subsidies uitdelen. Laat alle Europeanen op Erasmus gaan. Ja, dat is een stuk van hun opleiding aan een andere universiteit in het buitenland doen. Zorg dat de tarieven voor mobiel bellen vanuit het buitenland dalen. Doe dingen waar de mensen echt iets aan hebben. Dat is iets waar Europa de voorbije maanden, de voorbije jaren mee is bezig geweest. En in het communicatiebeleid stond dat ook nogal centraal. Van kijk een keer wat Europa allemaal voor de mensen doet. Dat is die broodstrategie. Maar blijkbaar was ook dat niet voldoende om de mensen massaal naar die Europese verkiezingen te krijgen. Wat, denk ik, onbenut is en waar Europa nog veel zou kunnen doen, dat is die spelenstrategie. Maak Europa vrolijk. De volgende president, als die wordt verkozen, ik weet niet wie dat zijn, sommigen zeggen de heer Balkenende dat wordt, misschien zijn er nog andere kandidaten, maar er wordt in kleine kring wordt dat beslist. En dus dat is heel moeilijk om daar eigenlijk voor de publieke opinie die brood en spelen van te maken. Een man wil de president van de Unie worden. Hij telde de daartoe te nemen horden. Hoe staat het met de parlementaire democratie? Hoe tackle ik mijn evenknie? Hoe kneed ik het samenspel van de groene technologie? Hij trok naar de kiezer met enkel uithangborden. Ik denk dat er een breder maatschappelijk probleem is in de hele wereld over hoe mensen aankijken tegenover de parlementaire democratie en hun vertegenwoordigers. En dat is een ander debat. Ik denk dat het ook te maken heeft met het feit dat Europa een stukje geassocieerd wordt met die wereld in verandering. Het feit dat men in Europa geen verandering wil. Hè. Maar de realiteit is natuurlijk, en ik denk dat we dat heel duidelijk moeten uitleggen, dat als je niet verandert, of niet wilt veranderen, of niet hervormt, dat niet wil zeggen dat de wereld niet verandert. We hebben de dichters aan het woord gehad, de politici. Nu is het tijd voor jullie in de zaal. Ik ben Serge Vodaro van de Groene Amsterdam. Ik zou graag willen vragen of dat de heren politici, politicologen, een punt van inspiratie gevonden hebben in de grondwet van Verzen, die Davind en anderen hebben voorgesteld, of dat ze die gelezen hebben. En zo ja, of dat het dan is wat de heer Vos heeft gezegd zo dat het dan misschien een mooi aanknopingspunt is voor een Europa, om Europa spannender te maken. Wat mij in elk geval heel erg opvalt, is dat de verscheidenheid daaruit komt. De verscheiden kijk vanuit verschillende hoeken. En dat is net wat Europa is. Poëzie kan zowel een manier zijn om Europa op een andere manier aan te kaarten. En ja, een beetje poëzie. Het is daar nog nooit iemand aan dood gegaan. Dus ik heb niet veel poëzie nodig om te weten waar het over gaat. Het is een beetje de vraag, kan kunst de wereld redden? Dank u wel allemaal. Tijd voor een glas, zou ik zeggen. Hè.